Het is donderdag 21 april. Dit is het Boppenslag Café. Mij Joen aan tafel, coach van de Snitser volleybalvrouwen Petra Groenland, speelsters Fenna Zijnstra en Hieke de Boer en vastzitter Tom Mets. En het publiek, het volslooiende team van de volleybalsters van Snits en de kworballers van Veenwoorden. Nou, voordat ik aan tafel ga, eerst praat ik even met Jacqueline Huiszoon. Jacqueline, welkom. Dat we het bekendmaken aan het eind van dit seizoen. Horst er mij op, met het volleybal in Snits. En dat betekent nog maar 1 wedstrijd. Ja, zaterdag de allerlaatste. Leuk. Ja, leuk. Ja, leuk om nog 1 potje te spelen. We hadden het eigenlijk ook niet meer verwacht. Want afgelopen weekend hebben we al 2 wedstrijden gespeeld voor de plaats 7 en 8. En nou ja, het staat nu 1-1 en we moeten zaterdag nog de beslissing spelen. Ja, en dan zit het er echt op. Ik bedoel, hij is jarenlang bij Snits zitten. In 2001 heeft de oerstap maken van AMVN en Snits daar. Klopt, ja. Is het zo leuk om bij Snits te spelen? Het is hartstikke leuk om bij Sneek te spelen. Ja, het is fantastisch, want er is altijd veel publiek. En dit jaar hadden we ook een heel jong en enthousiast team. Dus nee, het is superleuk. Ja, want ook is de oudste, hè? Ja. 24 jaar, mag ik het wel zeggen? Verder weg, want de gemiddelde leeftijd is 21. Ja. En dat komt eigenlijk tot daar, want als het ophoudt, is de gemiddelde leeftijd zoontje. Nee, dat denk ik eigenlijk. Ja, maar waarom heeft eigenlijk de keuze maken om ermee op te houden? Nou, ik wilde afgelopen seizoen heel graag 1 jaar op het hoogste niveau spelverdelen. Ik ben 5 jaar geleden begonnen met spelverdelen. En ja, vorig jaar zijn we natuurlijk kampioen geworden in de B-League. Dus ja, ik vond het nog hartstikke leuk om 1 jaar echt op het hoogste niveau te verdelen. En die kans heb ik gehad afgelopen jaar. Ja, en krijgt nou het team de stijgende lijn, de opgaande lijn wat te pakken heeft, zij stoof van ik hoor ermee op. Ik hou ermee op en ik geef het stokje graag door aan andere spelverdeelsters. Want ik weet zeker dat die er ook aan zitten te komen. Ja, en ze trainen hoeveel keer per week? Ze gaan straks in augustus 5 keer trainen en daar wens ik jullie veel plezier bij. Zit je lekker een plakje ergens in het café, zorgen wij eerst naar de sportieve hoogtepunten van de Oudere Wieken. Maar een café vol vrolijke kin het haast net oors of in dit item kun je vrolijke ek een haatrol. Wat te denken van de voetbalvrolijke van Sportclub Heerenveen? Ja, daar ben ik ontzettend van geschrokken. Ja. Want de directie had besloten om nooit dit seizoen definitief te stoppen met vrouwensvoetbal. Oh, dat zal dan net gaan gebeuren. Ja, echt weer. En dat hadden ze per sms te jaren kregen. Teleurstellend. En dus ben ze leuk en hingen ze alle spandoeken op. Wat zit erop, dames? Ja, respectloos en harteloos. En hoe vaak zit het dan? Het gaat over dan de directie van Heerenveen. Zo, dat is nogal wat. Nog meer? Misschien had Lafte ook nog bij gekund. Maar dat paste de rol hier net meer op. Wat de vrouwen nog meer dwars zit, is dat vastzitter Robert Veenstra net onwijzig is bij de hele finale van de vrouwen. Maar hij is diezelfde beetje wol signaleerd bij de wedstrijd van Harkemasse Boys. Hoe Harkemasse Boys prutsen, die ploeg is nou definitief veilig. Toch 3 doelpunten van Dennis Kronen wint Harkemasse Boys met 3 van Hoek. Yes. De vorige klassieker wordt rijden in de achtertuin van Sipke Sielstra. En hoe is het mogelijk? Hij wint hem ook nog. Het is amper te beseffen. Ik besef het ook helemaal, zeker ook nog niet. Maar snappen we het dan? Snappen? Dat helemaal niet. De basketballers van Ares winnen van Greens en tanken der mooi zelfvertrouwen voordat ze Takum Wiekoin in de kwartfinale opnemen in Nijmegen. Dit is prachtig mooi. De voetbalvrouwen winnen Nijstrafskoppen van ADO en staan nou in de bekerfinale. En dat hier zelfs Johan Hansma net verwachten. Nee, dat niet. De finale is trouwens in AZ en de directie had al kaartjes onvregen. Vrouwen en vastzitter tegen welkom hier in het Boppenslag Café. Nou, wie het eind zei je zoen eens verleden week al te gast wezen, maar je bent nog volop in training. Want ja, je speelt nog om het zonde en achterplak. Dat is eigenlijk voor boetesteen net te begrijpen. Wat maakt dat nou uit? Dat je nog zonde weer wachtste? Nou, dat vreeg ik onder de trainster. Okay. Nou, een plaatsje hoger dan nummer 8 en ja, dat is natuurlijk wel belangrijk. Ja, ik snap dat het gevoel wat heger is als 8, ja. Maar voor een boetesteender is het toch eigenlijk van, nou ja, lood om oud ijzer, Fenna Zijnstra. Ja, misschien wel, maar wij willen er nog wel graag voor spelen. We willen die 7e plek ook wel binnenhalen. Dus ja, waarom is dat zo belangrijk? Nou ja, wat Peter al zegt, voor het gevoel. Als je aan het einde van het seizoen op plekje 7 staat, dat voelt toch beter dan wanneer je op plekje 8 staat. Ja. Dus ik met het goede gevoel het seizoen oorsluiten en dan oorsluiten en dan met eigen op tak op seizoen. Ja, nou ja, we zijn niks aan de eindigen van de play-offs, dus het zou ook wel leuk was dat je nou echt daadwerkelijk als Sander. Ja, dat wordt wel spannend, hè? Want je neemt het optie in Capelle, die ploeg dus als 8e eindigen. Het is nou in juni, er komt dus echt een beslissende wedstrijd, de 3e wedstrijd. Wat binnen de kansen?
Nou, ik schat er wel redelijk positief in. Je wil gewoon zonde. Ja. En dat wil de vastzitten het liefst. Tuurlijk. Ja, toch? Daar gaan we voor. Denk je weer voor. Nou, laten we eerst even zien van hoe het oude seizoen die. Het is maart 2010 als de vrouwen van Snitsma coach Dirk de Zager een weer hoogtepunt beleven. Ze worden kampioen van de B-League en promoveren naar het hoogste niveau. De Zager wil ook in de Dela League meedoen om de prijzen, maar dan moeten er wel speelsters bij komen. En dat is lastig, want er is geen geld. Ja, we moeten wel putten uit Friesland en omgeving. Alleen ja, er zijn er niet zoveel waar we wat aan hebben. Oftewel, maar deze selectie zocht de Zager het net zitten. Van het bestuur zit er niet oors op om de coach op stritten te zetten. Rob Spaanstra wordt interim trainer en een paar weken later wordt Petra Groenland ongesteld om het seizoen definitief af te maken. Onder haar leiding pleegt ze de vrouwen haar knap voor de play-offs om het landskampioenschap en mooi troch een gunstige lotting wordt ook de finale van de beker hellen. Dat is voor het eerst sinds 1992 en dus een prachtige prestatie. In de finale blijkt Weert Liekwols maar 3-0 te sterk, maar toch kunnen ze in Snits waarom zijn op een prachtig seizoen. Ja, is dat echt zo? Kun je hem echt waarom zien op een prachtig seizoen? Jazeker. Sportief jongen is het natuurlijk geweldig wat de dames presteert hebben. En nou ja, we beginnen uit van zo'n plakje dat het snel alweer slag het. Is dat dan Bob een verwachting? Dat is zeker Bob een verwachting, ja. Want? Ja. Nou, het is een hele jonge ploeg. Trainerswisseling gewoon. Dus ik vind het eigenlijk sportief jongen inderdaad een geweldige prestatie wat ze dit hier presteert hebben. Ja, en hier kun je mijn absoluut hoogtepunt neem ik aan de bekerfinale. Ja, zeker weten. Ja. Ja, dat vind ik gewoon een hele bijzondere ervaring. Een soort supporters mij, Almere en Rosso, hier het al week niet hoor. Dat vind ik gewoon super om een keer mee te maken. Ja, Jacqueline vertelde, kreeg ik voordat de uitzending begon, van het wie een soort van, ja, krijg je echt het gevoel dat het dan echt gaat om topsport. Ja. Hè, volle meesken, ook binnen het hoeveel publieke wie? Nou. Heb ze net telt, maar. Nee. Wij winnen met 200 man. 200 man in Snits? Ja. Ja, maar hier heb je dat gevoel echt, dat het nou echt, dit is dus topsport. Het is wel heel bijzonder. En je voelt je op zo'n dag best wel heel belangrijk. En dat is wel eens heel leuk om te beleven. Dus ja, ik denk het wel. Ja. Ja. Of weet ik misschien wel een beetje een chin vallen, Petra, van ja, een stunt had ik eigenlijk geen moment in zitten. Nee, dat klopt. Maar je weet nu wel, doordat je deze wedstrijden speelt, waar je naartoe wil als team. Dus dat heb je wel gezien. En waar wil je naar dan? Nou, dat niveau. Het niveau van Weert? Het niveau van Weert. Die stappen die moet je nog wel even maken. Er zijn nog wel 2-3 stappen. Maar goed, daar gaan wij vanaf volgende week heel hard mee aan de slag. Ja, maar het niveau van Weert, daar wil je hem net daar. Ja. En even de meesten en de mensen die er echt verstand van hebben, die zeiden van ja, Weert, maar dat stekte dan echt boppen uit. Dat betekent daarna in de landskampioen. Ja, goed, maar je moet niet vergeten, we hebben in de laatste play-off wedstrijd tegen hun hebben wij 3-2 gespeeld. Wat een hele goede wedstrijd is geweest. Dus we kunnen het wel. Alleen daar is wel wat meer voor nodig dan dat we op dit moment doen aan uren maken en aan vormen van trainingen. Ja, wat is er dan nog meer nodig? Nou, wij moeten heel hard aan ons fysiek werken. Wij moeten heel veel krachttraining gaan doen. Dat is waar het aan het ontbreekt. Technisch zit het allemaal goed in elkaar, tactisch zit het goed in elkaar. Alleen we moeten heel veel sterker worden. Ja, je moet kracht gewoon in. Dat gaan we doen deze zomer. Gewichten tillen. Klopt. Ja. Of doe je hem dat totaal net? Ik heb het afgelopen 2 jaar wel gedaan. Maar het is niet zo dat we als team echt een programma hadden waar we mee aan de slag gingen. Ja, en dat is nou wel de bedoeling? Ja, dat gaan we nu doen. Ja. Dat is al schema's mooi naar huis? Nou, niet naar huis. We gaan gewoon met elkaar naar de zaal. En dan gaan we kracht trainen. Dus ja. Want, nou, dit wat net te horen over de bekerfinale. Trouwens, had het financieel ook nog wat opsmieten? Extra's? Nee. Niks? Ja, de bekerfinale. Je erbij dat het yield kosten had? Ja, nou, ik zag hier de yield kosten. Die extra wedstrijden, vooral de play-offs, die hebben u als vereniging financieel yield kosten. Maar de bekerfinale het u 2000 opleveren. Nou, dan hebben we de kosten die we extra gewoon hebben daar ongeveer mee betalen. En we het geluk gewoon dat de bussen die wij naar Almere rieden, dat die door Friesebouw, Rabobank en Letlight Europe betalen binnen. Ja. Dus we hebben sponsors, hebben enorm stiepen. Maar net te vaak zo'n bekerfinale? Jawel, zeker. Nee, maar daar gaan we voor. En dat blijkt ik dat uw sponsors die die staan er achter en die stiepen u en ik. Dus dat is natuurlijk fantastisch. En extra leden opsmieten? Je hebt dan meer omteken krijgen? Wij zitten aan een grens en dat is heel
ja, wij zitten met circulatievolleybal aan de grens. Wij kunnen geen Nijleden op dit stuit aannemen met circulatievolleybal. Dat is heel spietig. En ik hoop dat we het komend jaar daar een oplossing voor vinden. Dat heeft te maken met mijn Sheelrond en mijn trainers. Oké. Dus ja, zeker. Dit resultaat van de vrouwen heeft zeker invloed op het aantal leden wat zich aanmeldt bij de club. Ja, nou dat wie de bekerfinale. Laten we nog even hoe het oude seizoen. Want ja, dat zei ik van tevoren, wie eigenlijk tevreden bent zien je ploegen. Als je hem op het laatste plak eindig je, dat is extra wat. He, als je nog in de waarde, dan wie het eigenlijk al goed. Ja, ben je hem dus eigenlijk heger eindigen als verwacht? Hè? Nou ja. Of is dat een lastige vraag? Ja, vind ik wel. Want wij hebben dat aan het begin van het seizoen hebben we dat ik maar ook al besprutsen op Ameland. En toen op het trainingsweekend zei van, goh, wat verwachten we dit hier? En Doe nog met Dirk de Zager. Ja. En er weer natuurlijk 3 ploegen gepromoveerd vorig jaar. Uit de B-League bij. Dus we zijn van, nou ja, het zou misschien, nou ja, die Ian zit er wat heger in aan de oren. Maar op zich denk ik dat de Sander Plak dat wel, ja, dat we dat net verwachten hier van tevoren. Zeker net heel bij de competitie. Nee, maar ja, om die keuze, want de gemiddelde leeftijd is nog geen 20, hè? En om nou toch verder te gaan bij de jeugd, dat pakt nou wel heel goed uit natuurlijk. Nee, ik denk natuurlijk dat je naar de toekomst moet kijken. En dan is het investeren, maar op een gegeven moment komen natuurlijk de resultaten wel. En dat zie je nu in het seizoen al, dat het steeds beter wordt. En in het begin moet je wennen aan het niveau en alles wat daarbij hoort. Wij moesten zo in het begin heel bot om wennen. Nou goed, het spelletje gaat natuurlijk wel een beetje sneller. En hun blok staat natuurlijk wel net een tikje beter. Dus het is allemaal wat lastiger. En dat moet in het begin wennen. Ja. En nu merk je, het seizoen duurt wat langer en dan gaat het je steeds een beetje makkelijker af. Maar kun je daarop trainen? Tuurlijk, ja. Je maakt meer trainingsuren dan vorig jaar, dus daar word je sowieso beter van. Ja, want wat is de kracht van dit team, Petra? Dat ze het samen doen. Maar goed, dat zei ze bij Weerdek, bij Pollux. Ja, oké, maar dat is dan het verschil dat Weert een paar jaartjes zo lange krachttraining doet en gewoon sterker zijn. 2 buitenlanders hebben. Maar ik vind dat het team het samen heeft gedaan en alles heeft opgelost. En er zijn niet 2, 3 mensen die daar bovenuit steken. Het is gewoon samen doen, samen heel hard werken en tot een goed resultaat komen. En vertrouwen in jezelf hebben, geloof in jezelf hebben. En dat is wat we geprobeerd hebben bij te brengen in de laatste paar maanden. Ja. En dat is volgens mij wel gelukt. Ja, is dat slagen, Hieke? Ja. Heeft nog een soort vertrouwen in jezelf? Net altijd. Net altijd? Nee, zeker niet. Nee, maar het werkt wel stimulerend als je mensen aan de kans in hebben die wel vertrouwen in je hebben. Dus daardoor is het makkelijker in het veld. Dus ja, dat neem ik aan dat voor iedereen geldt. Ja. Ja. Dat denk ik ook. Geldt het voor elke niet? Ze knikken al hier instemmend. Goed, laten we even naar een reportage, want Petra Groenland is nou de trainster, maar Snits begon het seizoen nog met, de naam is al niet, Dirk de Zager. Hij bracht Snits in de A-League en hij grote ambities. Daar voerde de club net in mooi gaan en de Zager moest voort. Maar hoe zocht hij nou eens aan in dit succes van Snits? Jan-Vincent van Zuiden zocht hem op. De judoistige trainster van Snits, Petra Groenland, die is fanatiek. Hey, agressiever, kom op! Gaat-ie! Kleutervolleybal, hey, kom aan nou! Maar de vorige trainer, Dirk de Zager, kon er ook wat van. Nu gaan we winnen! Nu gaan we winnen! Ik ben benieuwd hoe het nou mooi hem is en hoe hij het succes van Snits onshot. Goedemorgen. Kom binnen, welkom. Dank je. Dirk, allereerst, hoe is het? Ja, het gaat prima. Ja, natuurlijk een paar mooie jaren bij Sneek gehad en ik ben gewoon in het volleybal gebleven. Onlangs er wel bij Amstelveen eruit geknikkerd. Lekker seizoen voor jou. Ja, het was niet zo'n mooi seizoen, maar ik ben blij dat ik weg ben. En ja, ik kan niet tot in detail trainen, maar er zijn heel veel dingen gebeurd daar die niet helemaal kloppen. Hoe heb jij tegen het succes van Sneek aangekeken dit seizoen? Nou, ze hebben het hartstikke goed gedaan. Ik bedoel, ik volg ze natuurlijk elke week. Hè. Af en toe een mailtje of sms of... Je hebt tegenwoordig van die mooie internettelefoons, dus je kan het allemaal bijhouden. En ze hebben het goed gedaan. Ze hebben het, ja, als je eerlijk bent, hebben ze toch wat beter gedaan dan ik verwacht had aan het begin. De 7e plek, bekerfinale. Dus nou, dat is toch hartstikke mooi. Ja, heeft het je verrast? Ja, ik denk dat ze dat zelf misschien ook niet verwacht hadden. Heb jij in die zin ongelijk gekregen? Ja, de winnaar heeft altijd gelijk, hè? Toch?
En ik heb veel gewonnen, dus misschien heb ik ook een beetje gelijk. Als je misschien inschat van tevoren 8 of 9 en je doet 1, 2 plekjes hoger, ja, dan heb ik het misschien verkeerd gezien. Je kan het niet altijd voorspellen, maar ik heb er toch waarschijnlijk een klein beetje naast gezeten. Ja, en heb je dan ook spijt van die beslissing die je dan hebt genomen? Nee, ik heb 3 mooie jaren gehad en misschien was dat wel 3 jaar wel voldoende. Meiden, hier nog even je oude trainer. Ja, ik heb genoten en helaas, jullie hebben het niet gehaald, maar jullie hebben gewoon een fantastisch jaar gehad. En volgend jaar maar weer een stapje voorwaarts maken en dan Europa in. Ja? Succes. Nou, dat bent toch mooie woorden van Dirk de Zager, toch? Dat is leuk. Ja, hij had het zelf over Europees volleybal. Is dat een utopie of realiteit? Wat denken we? Kan een realiteit worden, toch? Ja? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat je dat wel moet nastreven om daar naartoe te gaan. Ja. Ook niks instemmend? Nou goed, we hebben in plekje 5 kan Europa Cup opleveren. En dat is waar we naartoe willen volgend jaar. Dus als je weer op trainingskamp zit op Ameloon, dit is sim en dan vul je hem al hier Europees volleybal in. Ja. Ik was niet mee op Ameland, dus... Nee, maar het komt een trainingskamp. Op Ameland? Ja? We gaan niet naar Ameland. Je gaat niet naar Ameland? Nee? Gewoon in Snits, Bleuwen? Nee, we zoeken wel wat andere plekjes in Nederland op. Ja, want Hieke, ik ben er sowieso nog, Freud, nog contact hè, met Dirk de Zager? Dobie Leaks? Ja, af en toe wel. Net heel vaak, maar hij is heel attent. Ik maar hier is even contact zoeken. En ja, soms ben ik wel momenten dat je even contact hebt, ja. Ja, even sms'en. Ja. Dat gebeurt. Ja, daar was ik nog wel contact met Dirk de Zager. Zeker, ja. Want wie wil een hele fanatieke coach, hè? Zeker, maar ja, dat zijn alle coaches. Ja, volgens mij is Peter nog volle fanatieke. Nou, dat weet ik niet, maar die is het ook. Niet? En Wolf net? Ja, ik ben zeker fanatiek, ja. Ja, want ook is Dirk de Zager toch gek? Ik ken hem van naam, ja. Ja, net persoonlijk. Nee. Kies net een inschatting mootje wat er nou fanatieker eigenlijk is. Nou, ik denk allebei wel fanatiek, maar ieder op een eigen manier. Ja. Wat is er verloren toen Petra Kamis? Ik denk dat Peter in het begin echt, die wilde er echt een collectief van maken, zeg maar. En dat heeft ze, denk ik, heel goed gedaan. En Dirk was natuurlijk in het begin heel erg bezig met datgene wat we niet hadden. En dat waren, ja, volgens hem was dat dan een beuker. En noem het allemaal maar op. En dat geeft je op een gegeven moment wel wat een raar gevoel. En daar hebben Peter nooit over gehoord. Die heeft altijd gekeken naar wat we wel hadden en daar is ze mee aan de slag gegaan. En dat geeft je wel vertrouwen en een goed gevoel en zo kun je dus ook verder gaan. Ja, want Tom, de Zager stond hier wel een beetje een lastige man van het bestuur? Nou, ik heb net mijn mak in het bestuur, dus dat weet ik net. Dat wie het vorige bestuur en daar kijk ik niks zo zitten. Ik heb hem zelf wel mijn mak en een aardige man. Ja, want jij zit er nog maar voor jou aan natuurlijk. Ja. Ja. Dit seizoen wil je hem eigenlijk als zonde eindigen, maar wat wil je hem dan takken hier? Europees volleybal is al even vallen, maar toch is het hier voor de realiteit eigenlijk. Om alles een beetje in het perspectief te plaatsen. Nou ja, als we nou zonde binnen, als we zo teruggroeien kunnen, ik misschien wel naar plak 5. Ja. Plak 5, fluistert Petra. Ja, plak 5, dat is de doelstelling? Ja, dat is zeker de doelstelling. En dat is echt helder? Dat is zeker haalbaar, ja. Ja. Maar vind je met alle jaar? Ja, goed, het is altijd afwachten hoe het team er helemaal compleet uit komt te zien. Dus dat moet je nog even zien. En je weet niet wat de andere teams doen. Dus dat is natuurlijk afwachten. Maar ja, ik ga ervan uit dat wij als team wel bij elkaar blijven. En we zijn dit jaar al gegroeid. En als we dan het zomerprogramma af gaan werken, dan groeien we nog meer. Dan ga ik er wel vanuit dat we volgend jaar beter gaan volleyballen. Dus plekje 7 nu, plekje 5 volgend jaar. Maar goed, daar zult er wel wat versterking bij komen, Matte, toch? Nou goed, wat Fenne zegt, het team blijft nagenoeg compleet. En natuurlijk ben je wel aan het praten met mensen, maar goed, er is nog niks concreets. Marta Malta komt weer waarom? Ik zou het niet weten. Je zou niet weten wie dat nee, is? Ik weet wie het is, maar met die heb ik niet gesproken. Je hebt niet gesproken met Marta Malta? Nee. Oké, Mets, ga je ook praten met Marta Malta? Ik heb in... Je zag een gelijke lucht in, dus ik weet net dat het budget vaak dat mensen niet eerlijk binnen. Ik heb hier al meer, ik heb maar gepraat. En ze neemt nog een keer een besluit. En het is helemaal net bekend of ze wel of net komt. En ze hoort alleen maar te regelen met haar werk, toch? Ze werkt in het ziekenhuis in Snits. Nee, maar... Volgens mij weet ik meer dan jou. Ja, dat is mooi. Dat moeten we zo horen dan. Moet er nog meer komen uit zijn Malta? Zodra het duidelijk is waar de speeltjes binnen, dan ben je in de tweede die het. De tweede? Ja. Eerst jou en eerst dan... ik, ja precies. En dan krijg je van jou die ja. Want hoeveel versterking moet er dan nog extra bij komen, denk je? Ja, dat ken ik niet hoor. Dat laten we horen nu fantastische trainers, Petra, duo. Hoeveel vrolijk moet erbij komen? En de technische commissie. En die praten daarover. Ja. Maar Petra is hier nou aan tafel, dus dat komt mooi uit. Ja. Hoeveel vrolijk moet er erbij komen? We hebben met 2 mensen gesproken en daar zijn we in afwachting van.
Dus meer kan ik ook niet zeggen. Maar dat ben bekend met het Frieske speelsters? Nee. Nee. Dat niet? Nee. Maar er is misschien financieel wat meer romte bij Snits? Nee. Nee? Nee. Nog altijd net? Nee, we hebben een vrij krap budget. En dat maakt het maar wel. En dat hoor ik zo, want wij willen net een situatie hebben dat het financieel fout rent. Ja, want wat is je budget? Het budget van het eerste damesteam is €54.000. Dat is net een soort. €54.000? 54, dat zijn alleen nog de kosten die maken we voor het eerste team. Hè. De zaal hier, de trainsters, begeleiding en neem maar op. En dat is het. En dat bedrag wordt opgebracht terug is sponsors eigenlijk. Maar had je dat nog vergeleken, die €54.000 per jaar mooi ploegen als de topploegen, zeg maar, Weert? Ja, ik heb geen idee wat voor budgetten die heeft. Ik weet wel dat Amstelveen waarschijnlijk een hoger budget heeft, maar die bestaat niet meer. Of die bestaat nog wel, maar dat is failliet, dat spul. En dat willen wij net. Nee. Dus ik vind, daarom is het een fantastische prestatie. En als ik dat de ambitie van de dames is om vierde te worden, dan denk ik, nou geweldig. En dat is voor u zeker een uitdaging om dan nog weer naar de Dolweken. We hebben een hele actieve sponsorclub. En wij proberen daar weer naar sponsors bij te zitten. Maar we willen dus eigenlijk waarom naar die oude glorietijd. Want ja, Jim hebben het correct rond die bekerfinale voor het eerst toen joggetje hier. In de echte glorietijd, hier in 90 met Wiesje Doeverdans, Matje de Vries en Brinkman. Ja, toen weer volgens mij 2 regels in de kranten en weer het alweer een bekerfinale. Saffolle kampioenschappen achter elkaar. Peter, doe je heel dicht in de selectie, toch? In die tijd, hier in 90? Ja, in die tijd wel. Maar goed, ze hebben voor een andere spelverdeelster gekozen die tijd. En heb ik mijn heil gezocht in het westen. En ben ik naar AMV in Amstelveen gegaan. Maar wat wist je nog van die tijd? We zagen nou echt beelden van de tijd van Snits? De oude... de sfeer eromheen. Kijk, ik heb natuurlijk niet gespeeld. Maar ik heb wel heel veel wedstrijden gezien. Ja. En die sfeer eromheen. En ja, dat is gewoon super. Ja, dit was trouwens beelden van de bekerfinale van 92. Maar elke niveau staat graag dus dat weer waarom komt, hè? Die glorietijd. Ja, het is toch ook super om als speelster voor 400, 500, 600 man te kunnen spelen. Dat is waar je het ook voor doet. Daarvoor train je, nou wat zeg ik, bijna 15 uur in de week straks. In combinatie met het werk wat iedereen heeft en studie wat iedereen heeft. Dan hoop je ook dat daar mensen naartoe komen en van jouw volleybal kunnen gaan genieten. Ja. En dat heb ik als jongeling zeg maar gezien bij Sneek in die tijd. Ja, en het zou mooi zijn als dat weer terugkomt natuurlijk. Ja, en daar sta je hem hier achter. Ik bedoel, 15 uren in de week. Ik bedoel, dat we het nou even zo bepaald. Maar vergees, knallen in die trainingshal en dan, dat heeft wel vroeger. Ja, zeker weten. Daar sta je machinaal achter. Ja, dat moet denk ik wel, want anders kan je dat ik net opbrengen. Nee, dat heeft het vaak hoor, onderling? Nou, nee, eigenlijk net een heel soort hoe dat we dat machinaal... Nee, dat is gewoon zo. Je kiest ervoor en als je dat net wil, dan begin je er net om. Nee. Dus dan moet je gewoon voor jezelf met je daar goed achter staan. Want had je dat net doorgaan en je naaste omgeving stiet er net achter, dan werkt dat denk ik net. Nee, want ja, je moet daar weer de trainingshal in, toch? Ik bedoel, het programma is nog maar correct oud doen en dan moet je de auto weer in en weer trainen. Ja. Toch? Volgende week dan beginnen we geloof ik al met de voorbereiding. Dus, Sorry? Volgende week. Volgende week? Ja, toch? Ja. Nee, maar sneuren is de laatste wedstrijd. Ja. Ja. En je net een vakantie. We hebben Pasen toch? Ze is een volle slimmer als Dirk de Zager. Dames en heren, vanzelfs, tegentank voor je komst naar de studio. Ontza 4. Manje meer sport dan in uw reguliere uitsturing van Boppenslag. En dan met onder andere de play-off wedstrijd in het basketbal. Ares nemen we dan op Tjen Nijmegen. En die wedstrijd is dan weer live bij u te zien op internet op www.omroeplive.nl. Ontza 4, noffelijke peersk.